Zo'n 20 mensen van de actiegroep Kick-Out Zwarte Piet demonstreren van de morgens in de komst van Zwarte Piet in Grauw. Bij de aankomst van Sint-Pieter is traditioneel altijd één Zwarte Piet. Zwarte Piet hoeft niet! Zwarte Piet mag niet! Zwarte Piet mag niet! De demonstranten hielden een plakje op de Hellinghaven aanwijs kregen van de gemeente. Maar ze stien in de winkelstritten. Nou, ze hadden hier een prachtige plek waar we gisteren met hun ook over afgesproken hebben. Maar ze waren te laat, dus toen was iedereen hier al weg. Dus zij wilden een andere plek. Ja, dat mocht eigenlijk niet, maar daar doe ik dan niet moeilijk over. Ze hebben keurig een plekje gehad, maar het heeft het feest niet verstoord. Nee, ze wonen eigenlijk nooit planta. Daar is van zijn, nee, dat doen we net. Nee, dat doen we nooit. Op het evenemententerrein wordt niet gedemonstreerd, dus ook nu niet. En nu stonden ze keurig aan de kant en hebben geen overlast veroorzaakt. Zwarte Piet hoort niet! Weg met racisme! Weg met racisme! Men leert het niet in Nederland. Men blijft met die achterlijke traditie doorgaan. En we zijn het gewoon zat. En dit is het begin van 2016 en we zijn van plan om zeer onberekenbaar te zijn in dit jaar. En we hebben een start gemaakt om hier naar Grauw toe te komen. Om te laten zien en te laten horen aan iedereen dat dit achterlijk fenomeen eens een keer moet gaan stoppen. We zijn het gewoon zat. De sfeer bij de intocht van Sint-Pieter in Grauw wordt aan de eind van de morgen gremietig. Na ongeveer 15 minuten had de politie de demonstranten uit de winkelstritten voortstuurd. Gewoon mensen hielden wel vrede met de demonstratie. Maar oren wie een lilk. Ik vind dat ze veel te kort bij de viering staan. Ze moeten de kinderen met rust laten en hun mening kun je ook op een andere manier uiten, denk ik. Ja, het is wel wat oors natuurlijk. Voorheen is het gewoon een heel gezellig dorpsfeest en dat kan ik nou net zeggen. Nee, het is natuurlijk, het jouwt wel een schaduw het hele feest. Na oring gingen de demonstranten met de bus waarom naar Rotterdam. Een van hen wordt net goed en versteerd onderwijs. Bij Akkeren met de bus langs de kant van de dik zetten. Ambulancepersoneel had bezocht de persoon te reanimeren. Maar dat is net slagen.